Wat is de waarde van carnaval? Een van de waardes is dat je een hele andere rol aanneemt, waardoor je een heel ander stuk van jezelf, wat normaal wat ondergesneeuwd zit misschien, tot expressie kunt brengen. Als ik bijvoorbeeld deze haren heb, dan voel ik een soort wulpsheid en een zwierigheid en een beetje losbandigheid en ook de vrouwelijkheid van het zo weelderig zijn van mijn haren. En ik voel speelsheid en ik voel ook een vrijheid, omdat mensen mij niet zullen herkennen. En dan kan ik veel gemakkelijker me gedragen, los van mijn conditioneringen, los van wat ik allemaal opgelegd heb gekregen van de maatschappij, van de leraren, van mijn ouders, van mijn studie, vanuit wat ik denk dat spiritualiteit is. Dus ik ben daar dan losser van, omdat ik die identiteit die ik had naast me neer kan leggen. En in feite is dat ook een hele meditatieve benadering, want meditatie is in het nu zijn en loskomen of los zijn van alles wat je is opgelegd, van al je conditioneringen. En daarom zijn ook vaak acteurs hele goede mediteerders, omdat die leren een andere rol aan te nemen. En zonder dat ze die persoon zijn die ze spelen. Dus door een rol aan te nemen, nemen ze als het ware afstand tussen het verdriet en de vreugde en alles wat ze spelen en degene die waarneemt. De acteur die waarneemt dat hij al die rollen speelt. Dus zo is het ook aan ons om waar te nemen welke rollen we spelen. Er is niks mis met een rol. Ook niet met de rol die je in het dagelijks leven hebt. De rol als moeder, de rol als vriendin, de rol als dochter, de rol als werknemer of als werkgever. Alleen is het belangrijk je te realiseren dat je die rol niet bent. En dat je hem zo goed mogelijk speelt. Wetende dat je de rol speelt. En wat ook het positieve is van carnaval, is de speelsheid en het dansen en het lachen en het zingen. Alles wat je in het moment brengt, wat zomaar spontaan naar boven komt. En ook lachen en zingen en dansen brengen je in contact met je rechter hersenhelft. Dus de hersenhelft die zorgt voor meditatie, voor creativiteit, voor beeldend vermogen. En er is ook carnaval wakkert ook je creativiteit aan. Je krijgt spontaan idee van wat zou ik willen, hoe zou ik eruit willen zien. En als je dat eenmaal aan het creëren bent, dan komen er weer andere dingen in je op die je er ook nog bij zou willen gebruiken. Wat ook positief is aan carnaval, is dat het je in contact brengt met andere mensen, sociale contacten. En dat opent het sociale zenuwstelsel. Het zenuwstelsel wat zorgt dat je kunt ontspannen, dat je achterover kunt leunen, dat je heel breed kunt kijken naar je omgeving en naar jezelf. En die sociale contacten zorgen ook dat je gelukshormonen aanmaakt, dat je verbinding voelt. En bij die verbinding hoort ook het gevoel
erbij te horen, het gevoel er te mogen zijn zoals je bent, opgenomen te zijn in het universum zoals je bent. En dat is ook het mooie van carnaval, het tijdloze. Er zijn een aantal dagen in een rij waarin mensen niks anders doen dan zich aankleden zoals ze eruit willen zien. En dan de straat op gaan, andere mensen tegenkomen, dansen, samen wat drinken, samen soms heel veel drinken. Dat is dan iets wat ik minder voorsta, maar het helpt mensen om soms om over een drempel heen te gaan. En er is een tijd van gewoon zijn. Niet op een doel afstevenen. Niet iets doen ergens voor of ergens om of met een bepaalde intentie. Er is gewoon het precies zijn zoals je op dat moment wil zijn. En waar je op dat moment wil zijn. Zonder doel. Soms van het ene kroegje naar het andere en dan weer terug. Precies aan de hand van wie je tegenkomt of waar je zin in hebt of wanneer je honger hebt, ga je iets eten. Wanneer je dorst hebt of behoefte om je drempel te verlagen, dan ga je iets drinken. En ja, nogmaals, het mooiste vind ik als je die drempel verlagen, als je dat zou kunnen zonder heel veel alcohol te drinken. Waarom? Omdat je dan ook je bewust blijft. Je bewust van, oh, ik ben. Ook die rol die ik nu aanneem, niet. En je bewust van wat die fijne contacten met je doen. En je bewust van jouw levendigheid en je dans en je speelsheid. En als je al die dingen doet terwijl je er bewust van bent, dan kan het ook integreren in je lichaam en in je zijn, in je wezen. Terwijl als je je helemaal lam drinkt, dan kun je nog op dat moment de lol hebben onder invloed van die alcohol, maar dat integreert dan niet echt in je wezen. Dan kom je na de carnaval weer in een soort keurslijf en moet je weer wachten op de volgende carnaval voordat je weer los kunt gaan. Terwijl als je het echt doorvoelt, bewust en het je eigen maakt en ervaart ook met je lijf. Dan kan het echt een deel van je worden en kun je dichter komen bij je spontaniteit en dichter zijn bij wie je in wezen bent, zonder een rol waar je je mee geïdentificeerd hebt. En wat ik leuk vind, is dat carnaval bijdraagt aan dat wat tegen alle logica ingaat. Dus wat tegen de logica waarmee wij opgegroeid zijn van de linker hersenhelft van redeneren en rationaliseren ingaat. En die liedjes die zijn gewoon ook totaal absurd. Van bijvoorbeeld, weet je wat ik wel zou willen zijn? Een bloemetjesgordijn, een bloemetjesgordijn. Als kind wordt al vaak aan je gevraagd, wat wil je later worden? En dan zijn mensen vaak blij als het kind iets zegt van, oh, ik wil dokter worden of advocaat of een zakenman of vrouw. Maar als je zou zeggen, ik wil het liefst een bloemetjesgordijn zijn wat kan wapperen in de wind en daar gewoon hangt, dan zou je hele afkeurende blikken krijgen waarschijnlijk. Terwijl je misschien veel liever een bloemetjesgordijn wil zijn dan een bankdirecteur of dan een dokter. En misschien ben je ook heel graag een dokter. Dan is het juiste beroep dat je gekozen hebt. Voor iedereen die carnaval gaat vieren, wens ik je een hele mooie en goede en fijne carnaval. En dat het heel lang mag duren, terwijl dat tegelijkertijd tijdloos is. En voor degene die geen carnaval viert, wens ik je dat je deze elementen van de carnaval kunt leven. Op jouw manier, in jouw leven en
gevoed door jouw creativiteit.